De rode beukenhaag. De rode beukenhaag heeft dezelfde eigenschappen als de groene beukenhaag. De bladeren zijn glad en hebben een leerachtige uitstraling. De plant houdt in de winter zijn bladeren. De bladeren worden dan bruin van kleur. Dus als je een beschutte haag wilt hebben in de winter, is het een geschikte plant. De plant is minder geschikt voor klei en natte gronden. Maar als je toch de plant wilt aanplanten, kun je de grond verbeteren door turf en potgrond toe te voegen.